Goeiedag, sê my Home Choice Blankets is Francisa, die trotsgeboren biefblok in my own insurance. Gelei van voor en achter. Ik kom morsig pad toe, op die verkling, aan die koepe, jou gaanspits. Nou, my Home Choice kom ons nie vandag. En er zit dus een lekker skenkelpootje ook op. Verstaan? Kijk, daar loop hij loopt bij Leo loop. Kijk, je dat lekker diertje. En dan zet je maar zijn schenkeltjes op. Jullie hebben nog schenkeltjes samen, zo zie je waarvan ik praat. Ons samen van die plaats. En dan zeg je, hij broodje in je oren, je geeft hem zo een bakbrood. Met je schenkel. Maar kom eens kijken en kom eens beweeg. Beweeg jouw dier. Yes! Dan mijn Home Choice. Je gooi je meel aan. Jouw meeltjes. Wie is beter vroeg in de morgen. En ik niet al zo vroeg. Maar ik zei Ali Bird Call. Ik zei Ali Bird Call, yes. Jouw meel, dat is belangrijk. Right, en zorg dat je handjes schoon is. Right, daar is je meel. Zorg dat je handjes schoon is, mijn handen heeft het gewas. Ja, mijn handen rieken naar guavi. Ik kreeg mijn vrouwen wat opstaan het knielen met guava. Je mijn zuster. En je knie nooit aan een gaunie. Nee, ons niet een gaunie. Wacht, ik wil even die phone zo'n beetje patsen kan te brengen, zo'n beetje scheef. Mijn cameraman is hier vandaag hier bij mij niet. Yes. Right. Je knie niet met de gaunie. Een gaunie nog nooit uitgewerkt. Zo tussen je sierdier. Ik krijg mensen waar die hele pakje sierdier en gooien hier wat. Ons gooien niet alle sierdier aan die. Right. Je mag niet voor kom je pak toen die duivel jij zijn leenaar. Azai. Die duivel jij zijn leenaar. Right. Maar dan kan je nog niet weer lekker zien hoe het kneertje. Ay, dat is nog wanneer je nou ook dingetjes wil alleen doen. En mensen moeten ook alleen een ding doen. Right. Sierdier is aan. Zat zo'n klein beetje suikertjes aan, gooi ik het bij jullie van mijn suiker. Azai. Zo'n zout, sierdier en een beetje suiker met je meel. Die is met warm lauw water. Lauw water. Moet niet warm water vatten, je gaat je dier bespoiling. Yes. Right. Let's move. Afval die zout. Dat wees. Als je zout van die dier gaat niet recht, kom je. Maar je gaat niet laten die dier van mij winnen. Right. Let's move. Beweer je dier. En jullie wat ik had niet, ik kan zomaar bedacht tips van die BZ. Die groot machine. Zo lekker of makkelijk om te kant niet. En jullie wat ik kan niet. Ik ga vandaag lekker tips van die groot machine. Met deze ernstige groot dier die. Ik wil nog niet een groot dier geknierd die maar uit. Die goed is aan die gang. Zo, dat maakt ons nu. Dan gaat aan met die plan. En je moet arm zetten als die knie. Arms, ik praat van stevige arms. Die dan armpjes. En daarom die dan arms ook nog als jullie lekker sterk gevoeld. Dan heb je zeggen, als we die lekker arms compact doen. Dan kan je die dier zo uit. Kijk, hij zit nog vast in je handen. Geef hem net zo'n klein beetje meel weer. Kun je dan bewerken. Je ziet hem zomaar weer. Nee. Zorg ook dat je je schotteltjes schoon maakt. Zoals je met je dier werkt. Right. Ja, deze ernstige groot dier is hem zomaar moe. Maar hij was moe. Moving forward.
Hier die tafel kan het niet, dan hoor het naar die tafel. Dat is amper zo. Maar ons gaat aan. We move. Zo man, zie. Hé, dan moet je het echt een kapie kan, man. Oh, asempie. Dat is zo goed. Maar hij is er. Is er als je moe is. Singular home choice. Hij begint komt zo naar kantje. Als je nog niet geleerd niet, vandaag kan je pad toe komen. Je vandaag kan je watling toe komen. Er komt niet. En op een manier is Sasko broeder. Right. Let's move. Pak zijn kant toe. Het diertje gaat niet van mij winnen. Ik ben van jou. Right. Wat gaat dan? Beweer je dier. Pak zijn kant toe. Op je watling. Je moet met je dier praten. Praat met je dier. Praat met je dier. Hij zorgt dat je schottel. Zorg dat je schottel schoon is. Iggy, kan je schoon is die schottel. Right, nog zo'n klein beetje meel. Alles om toemaken. Met dat plastic zak. Die gaan nu opstaan aan mijn handen niet. Iets als die lekker niet. Laat die opstaan in je handen niet. Right, hij moet liggen. Ja, hij komt in op pad toe. Daar zie. Mijn asempie. Dat is zo goed. Allee, hij is even rooi. Als hij nu laat staan, hij gaat een zakje opzetten. En dan kom een spat toe. Kijk eens hoe kom je net uit. Rijd me om, Joyce. Kom eens kijken hoe jij die dier gekomen. Het is dan maar toegemaakt. En het was gereisd. Rijd, hier zie. Hij heeft gereisd en zei je verzekering. Yes. Pak zijn kant toe. Als hij nou bolletjes maakt. Dat is ook wat ik zeg, je moet met je dier, je moet met hem vecht met je dier. Right? Jo, guys, pak ze kant toe op die vatlijn. Of dan is een pan smeren. Of smeer hij pan. Of dan zo'n beetje pak toe. Of zal ik net zulke onkoekjes maken, man. Ik las nog niet om roosterbrood te breien. Dat is warm hier in Noordkaap. Ik laat zien nog om roosterbrood te breien. Rijp! Anders zijn broodjes lekker uitrol. Ik maak zulke kleine bolletjes om reden. Als ze niet onkomen, dan rijst hij ons ook nog in die warmte die had. Laat hij nog pad toe komen. Zo ja. Kijk, als jij nou een plaats jakkels is en je is al die pad van die plaats.
Kijk, daar weet je maar zo om te maken en wat om te maken. Yes. Ziekels, jouw eister, groot machine. Kijk, het is een groot machine, ik kom al die jaren aan. Ik heb hij altijd zijn kind. Yes. Hij altijd zijn kind. Maar Anna is schoon. Zorg net dat je Anna schoon is. Ai. Net je Anna in je naals. Zorg net dat alles schoon is. En alle pad toe kom. En alle op die vatlijnen die is aangewonnen. Als hij hem nou lekker in die oven zit. Het is zo 5 minuten. Zelf opkom. Ik krijg mensen wat hem net in zitten en dan zet hij die stoof aan. Nee, jij werkt je zo niet. Als ik kom je brood is zo klam en zwaar en jij laat die brood die lekker rijsie. Jij zet net aan. Hier, ik ga hem nog 5 minuten nog in die oven laat staan. En achterna dan zet ik hem aan. Ja, als men hij stopt met ons afschut. Hij stopt met ons afschut. Right. Kijk mij. Net zo één rij nog. En nog net zo één rij maak. En dan ga ik een lang pannetje nog maken. En dan is het klaar. En het oren voorbij. Ja, weet je net, ik hou niet net van Leni. Ik krijg vrouwen wat net weet van die watlakens af. Ja. Right. Ons gaat hem net zo. Right. Ga ik zo een klein beetje haastig nu. Hazai. Guys. Nou wat je maakt is, ja, jy het nou sy kwassies wat jy die brood mee, ek is nie by kwassie goed nie. En wat so met my hande, gaan ek so oor, net so klein bietjie visolie, oor hom. Ja, ons van die plaas is nie by kwassies nie. Haas hier, die bolletjies, right, nou, ek net so een klein pannetjie, dat is die deeg op. Net so een klein pannetjie. En ons om in die oven sit, 5 minuten en dan kijk ons de end results. Yes. Hazai. Right. Nou wat je maakt is, die deeg is op. Je moet zo'n beetje met hem praten, dan zeg je, jong, je staat met pad toe komen. Zie je hem aan. En voor hem ga je ook nog net zo'n beetje olietjes hier, dat hij net pad toe komt. Right, een tomato. Down choice, zoals jullie kan zien, zo leg je broodje. Vele wat gebeurt nou? Die broodje eiden nog zo niet een kups, dus laat die kraag af. Ja, maar die duivel is alleen naar huis. Maar mijn broertje het pad toegekomen. Hij moest nog gebakken, maar kop zo slaat die kraag af. Maar die duivel is alleen naar mijn brood is aan die gang. Guys, dat is hoe mijn broertje ligt. Ik kom pad zijn kant toe, is op die vatlijn. En dan willen we jullie wijs, man. We're moving forward. Right. Die Jack Russell is ook nou enige tijd op pad. Zo wat ik nou maak is, ik ga nou voor hom een lekker boordje kost. Is amper 1 uur, is nog die riviers, guys. En ja, ik moet skip over die Jack Russell. Ik heb met Jack Russell het ook een klein duifboorskastje. Ik ga niet voor hem te bijen skippen. Guys, kijk lekker, lekker. Ah, snickers. Jouw eister. Guys, ik ben haar dit gemaakt. Ik ben haar dit gemaakt. Guys, dat is voor die Jack Russell. Die duifboorskastje.
stunning. Guys, net toe die krag afslaan. Toen kwam mijn pot op pad toe in. Mijn broertjes. Mijn broertjes moest nog aan die gang geweest het. Hulle moest nog gebakken. Maar ja, ons dradera maakt het zeer. Ons zal wel die pijn niks meer. Dus die Jack Russell. Nou kijk eens wanneer het bij mij kwam. Het is eigenlijk nou al spijt. Hoe kom ik eerst voor die Jack Russell geskipt. Maar als het bij mij kwam, wil ik eerlijk praten. Jullie hebben de geziende dag. En jullie baan en alles wat mooi is.